Nee, ik heb hem neergelegd en ik was natuurlijk razend. En nadat ik weer enigszins gekalmeerd was, dacht ik, ik bel dan nog maar een keertje voor deze keer. Je hebt opgehangen. Ja. Dat is toch niet slim? Dan moet je weer helemaal opnieuw nemen. Nee, wacht nou af wat er verder gebeurde. Ja. Dus nadat ik weer een beetje afgekoeld was en koud water op mijn hoofd had laten lopen, heb ik opnieuw gebeld. Ik kreeg bij 1 seconde een volkomen normale, redelijk sprekende meneer aan de lijn. Ik had namelijk in die eerste seance had ik een mevrouw aan de lijn gehad. En dan moet ik zeggen dat ik direct zei van waar is dit achterlijke wachten voor nodig? En toen legden ze gewoon op. Dus je had dat beledigd? Ja. Ja, dan zeggen mensen, dan ben je het zelf schuld. Dan, je moet ook vriendelijk zijn. Zelf schuld. Ja, je moet het tegen iemand kunnen zeggen. Kan Rutte wel proberen te bellen? Dat zijn klote schuld is. Maar dat heeft weinig zin, zoals je weet. Ja. Je hebt enorm veel mensen die naar het Witte Huis bellen, maar dat heeft geen enkele zin. Met Verlossum, kunt u mij horen? Hey Maarten, hoi. Hoe vind je mijn inparkeerskills? Ja, ik moet je zeggen, daar had je een onvoldoende voor gehaald op het rijexamen. Ja. Nou, ik was vandaag op de Floriade. Nee. Jij was vandaag op de Floriade? Ja. Dan moet je zeggen, dan heb je een eenzame dag gehad. Want ik begreep dat het bezoekersaantal daar lelijk te wensen overliet. En de Floriade is een van de meest geheimzinnige verschijnselen die zich in Nederland voordoet. Want ik geloof dat het om de 5 jaar is of om de 10 jaar. Om de 10 jaar. De laatste keer was in Venlo. Ja, en het gekke is dat alle Floriades bij mijn weten zwaar verliesgevend waren. Dat ook steeds is gewaarschuwd, Floriade, dat kost een hoop geld en levert in feite helemaal geen reet op. En dat desondanks wij nu al, ik geloof, een hele reeks van Floriades achter de rug hebben. Ook dat dit ding, wat is in Almere, werd gehouden, als ik het wel heb. Ja, nog steeds, hè? Dat is nog niet afgelopen. Er was uitgebreid gewaarschuwd dat dat dus een verliesgevende en volkomen nutteloze zaak was. En desondanks hebben ze het toch gedaan in Almere. En dat, daarvoor wordt altijd door die gemeentes hetzelfde argument gebruikt. Ja, we gaan Almere op de kaart zetten. Op Utrecht wordt ook vaak op de kaart gezet. Is in het geval van Utrecht nergens voor nodig. Maar ik zweer je dat over 10 jaar, terwijl de vorige 3 Floriades zwaar verliesgevend waren, geheel naar de voorspelling was, dat ook over 10 jaar zal er toch weer een Floriade gehouden worden. Ja, dat denk ik ook. Allemaal eenzame plantenkassen met, ik begreep, bakken waar dit planten dat ook niet glorieus deden, kortom. Ja, een van die merkwaardige, totaal zinloze verschijnselen die ons begeleiden door de wereldgeschiedenis. En dan loopt zo'n lift die je ook in de berg in Oostenrijk ziet, ook gebouwd door een Oostenrijks bedrijf, loopt over het terrein heen, zodat je het goed van boven kunt bekijken. Ah, en heb je ingezeten? Nee, daar heb ik niet ingezeten. Nee, dat was een... Wat deed jij dan op de Floriade? Daar was een bijeenkomst over de toekomst van, nou, onder andere boeren, die natuurlijk nieuwe plannen moeten van maken. De Floriade, ja. Ja, wat zal ik ervan zeggen? De toekomst van de boeren, die lijkt mij ook niet echt glorieus, eerlijk gezegd. Het was wel een positieve bijeenkomst, moet ik zeggen. Dat wel. Ja, er waren boeren die echt vooruit wilden. Ah, nou ja, daar schijnen boeren te zijn. Maar ze zijn verrassend zeldzaam, voor zover ik het kan nagaan, die vrij redelijk zijn en ook wel inzien dat die stikstofuitstoot dat verminderd moet worden. En dat het verstandig zou zijn om daarover met de overheid in gesprek te raken. En misschien te zoeken naar een passende oplossing. Die helemaal niet betekent dat alle boeren plotseling moeten verdwijnen of zo. Dat is helemaal niet het geval. Maar ja, de boeren worden getekend door het radicale gedrag van... Hoe groot die groep is, dat is eigenlijk duister. Ja, Farmers Defence Force, hè, die gekken. Nou ja, je hebt altijd dezelfde praatjes. Een kleine minderheid en... De meeste boeren die zijn redelijkheidszelven, die lezen de hele dag in Spinoza. Het is ongelooflijk werkelijk. Nou ja, dan vind ik het wel gek dat die redelijke boeren weinig van zich laten horen. Die zouden zich dan verstandigerwijs moeten organiseren. Omdat je nu, vooral ook afgelopen week, was het weer drama bovenal. En hebben ze zich nog weer ernstiger misdragen dan in de week daarvoor. En... Nou ja, is eigenlijk gebleken dat de Nederlandse overheid dit volledig uit de hand heeft laten lopen, naar mijn idee. Er was nu ook enorme verontwaardiging in de Kamer, ook wat aan de late kant allemaal. Ik bedoel, dit had men toch eerder kunnen bedenken.
dat dit een verschijnsel was waarbij we ons in feite min of meer machteloos hebben overgeleverd aan de gewelddadigheid en intimidatie van een groep radicale boeren. Hoe groot die dan ook precies mogen zijn, nogmaals, de gemeenschap van de Nederlandse boeren heeft niet duidelijk gemaakt dat zij afstand neemt van wat de radicale boeren in de afgelopen weken hebben gedaan. En dat gaat terug, denk ik, op de vorige gelegenheid dat we deze protesten hebben gehad. Denk aan het Malieveld en zo. Ja, ook toen heeft onze overheid het laten sloffen. Eigenlijk met die eigenaardige neiging die onze overheid in toenemende mate heeft ontwikkeld om... Ja, maar een beetje pappen en nat houden en de andere kant op kijken. En ja, we hebben er geen actieve herinneringen aan. En nou ja, kortom, slapjanerserig beleid. Nu niet meer, hè? Nu niet meer, want maandag willen de boeren naar Schiphol. En daar hebben ze gezegd, de marechaussee staat klaar, panzervoertuigen staan klaar. Eigenlijk alles wat jij gezegd hebt, dat gaan ze maandag uitvoeren. Oh, nou ja, ik mag hopen dat dat zo is. Er stond een interview met een van die politiehotenbetoten die met zoveel woorden zegt, ja, echt veel kunnen we er ook niet aan doen. Het zijn ongereguleerde protestacties. Je hebt per slotverrekening maar een stuk of 10 van die trekkers nodig en dan, up. Hè. Nou ja, nemen de huisartsen hebben geprotesteerd, als ik het wel heb vandaag. Nou, daar kraait geen haan naar. Hè. Dus ja, wat zou je de huisarts eigenlijk gunnen? Trekkers. Hè. Ik begrijp niet dat die huisartsen ook niet gebeld hebben met die boeren of ze niet vandaag dan wat van die trekkers konden lenen. Hè? Trekkers voor huisartsen, huisartsen voor trekkers, ik weet het niet precies. Of waarom hebben de huisartsen eigenlijk niet met... Die hebben allemaal een auto natuurlijk voor de patiëntenbezoek. Dus waarom hebben ze A, hun nummers niet afgeplakt en zijn ze niet met hun auto naar Den Haag gekomen om daar de boel te versperren? En auto's dwars op de baan te zetten, op de Utrechtse baan te zetten. Nou ja, we kunnen allerlei lolligheden kunnen we leren van die boeren hoe je dat aan moet pakken. Nee, het was ook deze week liep het in feite alle spuigaten uit. Ze deden weer alles wat ze al eerder hadden gedaan, maar dan nog erger. En nogmaals, ik zie voorlopig, laten we dan hopen dat die acties bij Schiphol gefrustreerd kunnen worden. Ik zie dat men niet in staat is om hier op passende wijze een halt aan toe te roepen. Mm. En we hadden dat dus veel eerder moeten duidelijk moeten maken dat dit volstrekt onacceptabel is. Totaal. Ja. Ik zal even voorlezen. Ook dat bezoek van de bewindslieden, allemaal even kinderachtige onzin. Ja, ik zal even. De boeren die met tractoren naar Schiphol willen, die zullen van een koude kermis thuiskomen. Het is een no-go dat de wegen naar Schiphol met trekkers vastgezet kunnen worden. Laat het duidelijk zijn, wij dulden geen tractoren rondom Schiphol. Wij staan klaar om in te grijpen. Ja, ik ben er niet van onder de indruk tot ik het gezien heb. Ik zal het overigens niet zien, want dan ben ik in Canada. Maar... Ja. Als de vlucht gaat natuurlijk, want je moet eerst nog maar bij Schiphol wegzien. Ja, dat ben ik helemaal met je eens. Ja. Het kan zomaar gecanceld worden. Ja, de treinen rijden niet, de vliegtuigen rijden niet. Het is in allerlei opzichten een wonderlijk land geworden. De Koninklijke Marechaussee is verantwoordelijk voor de beveiliging van Schiphol en de Marechaussee heeft al zwaar materiaal, zoals Spaanse voertuigen, naar de luchthaven gebracht in verband met de aangekondigde actie. Dat laat een woordvoerder van het ministerie van Defensie weten. Het is ook niet tegelijkertijd, als je nu even een ander licht erop laat schijnen. Wat een waanzin dat we panzervoertuigen moeten inzetten tegen die godvergeten klote boeren. Dat heb jij opgeroepen zelfs. Die alle redelijk, jawel, nee, daar ben ik op zichzelf wel voor. Maar ik wil ook nog even duidelijk maken als je het omdraait hoe idioot het is dat we dat moeten doen. Dat we gedwongen zijn om panzervoertuigen in te zetten, nietwaar, tegen mensen die zich gewelddadig en naar mijn idee crimineel misdragen. Hmm. Nogmaals, het fundament voor deze zaken is gelegd bij de vorige gelegenheid toen er geen bal gedaan is. He, toen ze ook voortdurend het verkeer op de grote wegen hebben gehinderd. Ja. Met allerlei risico's van dien. Zware vrachtwagens die met opladers staan klaar, zodat de tractoren in beslag kunnen worden genomen en worden afgevoerd, staat hier. Ik mag het hopen allemaal. Ik ben er niet van onder de indruk tot ik het gezien heb, eerlijk gezegd. Nogmaals, het is voor een deel, natuurlijk de primaire schuld ligt hier bij die boeren. Dat spreekt vanzelf, die in feite alle redelijkheid uit het oog hebben verloren, maar niet nu. Dat was al jaren geleden ook het geval. Die Farmers Defence Force is niet een nieuwtje. Dat is iets wat al enige tijd bestaat. Het wordt ook heel handig gedaan. Ook die man die zegt, ja, wij organiseren niks. Nee, wij staan er helemaal buiten.
Ja, want ondertussen natuurlijk via de sociale media kun je op elke denkbare plek, op elk denkbaar moment in no time die trekkers mobiliseren. Hmm. Ik zou zeggen, maak een, dat moet mogelijk zijn, een noodwetje waarbij trekkers die evident geen agrarische functie vervullen, dus die niet aan het ploegen zijn, het trekken, het erren of wat je met die kleren dingen moet doen, niet waar, dat die gewoon per definitie strafbaar zijn. Hmm. Uw trekker heeft hier niets te zoeken. Ja. Net zoals Rutte wil verbieden dat je bij een bewindspersoon met je trekker voor de deur kunt gaan staan. Nou ja, dat zou je spreekt sowieso vanzelf. Wil die verbieden, hè? Officieel. Ja, dat kan je. Nou ja, dat zou ik zeggen, maak dan een wat ruimer noodwetje. Waarbij je zegt, trekkers die geen evidente agrarische functie hebben, niet waar, die hebben geen recht om te zijn waar ze zijn. Hmm. Ja. Maar we hebben natuurlijk wel het demonstratierecht. Hoe zou jij dan vinden dat ze moeten demonstreren? We hebben het demonstratierecht. Dat is natuurlijk heel algemeen geformuleerd. Omdat niemand ooit gedacht heeft dat er een groep van personen is in Nederland die over gigantische voertuigen beschikt. Die tonnen wegen, niet waren, waar je moeilijk iets tegen kunt doen. Niemand heeft eraan gedacht dat we uiteindelijk ook een wereld hebben die vol is met totale gekken. En dat kun je van de Farmers Defence Force langzamerhand wel zeggen, dacht ik. De dag des doods. Ja, jongen. Waar hebben ze dat over gezegd? Ja, dat zei die Farmers Defence Force man voorman toch, dat de dag des doods kwam. Nou ja, misschien zijn dag des doods, dat weet ik niet precies. Ik was gisteren ergens en daar zei iemand, ik heb met die kerel in de klas gezeten. Toen was het een hele normale, stille jongen. Dat is altijd met lui die radicaliseren, dat kan ik je garanderen. Lenin was ook een heel rustig, studieus type, daar ben ik van overtuigd. Hoewel Adolf Hitler was, dit zijn misschien wel een beetje ongelukkige vergelijkingen. Maar het idee dat je aan iemands schoolgedrag kunt zien hoe hij zich later zal gedragen, dat lijkt me een misvatting. Nee. Ja. Want je komt natuurlijk in een situatie. Kennelijk had hij toch een onderliggende neiging tot radicalisering. En die is geactiveerd door de situatie waarin hij geraakt is als boer. Ja. Overigens had de NRC een artikel dat ook nog in de laatste paar jaren gigantische hoeveelheden enorme veehouderijen erbij gekomen zijn. Terwijl iedereen toch weet dat we hier op dit punt op de verkeerde weg zijn. En men is er gewoon mee doorgegaan. Nee, ik kan er verontwaardigd van worden. Ja, maar wel zonde hè, dat dat dus ook door al deze radicale gekken, die goede boeren die echt vooruit willen, die werken aan de toekomst, dat die ondersneeuwen. Nogmaals, dan zou ik wel heel graag willen, laten die goede boeren zich organiseren. En laten die ook laten weten dat ze georganiseerd zijn, dat ze dit afwijzen, hoeveel leden ze eigenlijk precies hebben. Nu is de beeldvorming toch heel dominant. Deze lui zijn totaal en compleet ontspoord. Maar daar is natuurlijk wel altijd aandacht voor het negatieve, voor de gekken. Je weet dat onze media, hoe gek je ook doet, de media zijn er gek op. Er staat in no time staat er een cameraploeg voor de deur. Ja, maar vind je dan ook een verantwoordelijkheid voor de media om hier iets te... Ja, dat vind ik ook. Maar de media zelf, die zeggen altijd dat is de censuur. Ik heb al eerder uitgelegd dat vrijwel alle populistische leiders van de afgelopen 20 jaar... zijn uiteindelijk in eerste instantie op het paard geholpen door de media. De BBB-mevrouw. Hè? Voortdurend in alle talkshow present. Werd ze daar kritisch bejegend door de leiders van de talkshow? No way. Absoluut niet. Wat heb je gezien van haar dan? Nou ja, dat ze in al die talkshows zat. Voortdurend, oh, leuke vrouw. Ja, vlot gebekt. Nee, inderdaad. Werd ze ooit kritisch ondervraagd over haar partijprogramma of over haar doelstellingen? Nee, ze zat er gewoon gezellig bij. Deelde pepermuntjes uit, weet ik veel. Nee, nogmaals, het is elke keer hetzelfde liedje. Elke 4, 5 jaar hebben we weer zo'n nieuwe halve garen. Niet waar, die het medialandschap enige tijd domineert. Pim Fortuyn. Geert Wilders. Hoe heet ze... Ria, onze Ria. Rita, sorry. Rita Verdonk, ja. IJzeren Rita was dat. Ja, je ziet, die was zo onbelangrijk dat ik nu de naam alweer vergeten ben. Ja, maar ze komt terug in Den Haag. Hè, Mag ik erop wijzen dat Rita uit een onderzoekje van de NRC bleek dat zij de meest uitgescholden nodige talkshowgast was over een periode van 10 jaar. En nu weten we niet eens meer hoe ze heet. Ja, maar zullen ook mensen zeggen van Rossum zit ook om de haverklap bij die talkshows? Nou, dat valt nog aan mee. Vind je? Ja, dat vind ik wel. Ik kan niet zeggen dat ik daar aan de haverklap zit. Dat gebeurt wel eens. Maar niet zo vaak als Rita?
niet zo vaak als Rita toen. Nu is ze natuurlijk totaal oninteressant geworden. En heeft ze zich afgegeven met een crimineel partijtje in Den Haag. Wat ik bepaald grondig om ze, haar verlangen naar publiciteit moet wel enorm groot zijn geworden. Dat ze zich nu met die De Mos heeft afgegeven. Ja. Dat is natuurlijk wel een treurige zaak. Maar we hebben er ook een keer officieel uitgenodigd om te reageren hier op een verhaal wat we toen over haar hebben gemaakt. Maar dat wilde ze niet. Nee, dat begrijp ik ook wel. Kijk, als het verhaal niet positief is, waarom zou je erop reageren? Want dan geef je er meer aandacht aan dan het dan er oorspronkelijk was. Mm. Dus dat is een bekende techniek natuurlijk. Ja. Dat je niet op negatieve berichten reageert. Heel verstandig op zichzelf. Maar de positieve boeren moeten zich verenigen. Die moeten een vuist maken en zeggen, hier zijn we. Ja, en die moeten wat mij betreft in overleg gaan. Er zijn toch tal van overlegorganen tussen die agrariërs en de overheid. Laat eens in gesprek gaan. Iedereen weet wat er gebeuren moet. Niemand weet hoe het precies moet worden uitgevoerd. In deze zaak, daar kleeft nog ook een ander groot gebrek aan, wat karakteristiek is voor alle kabinetten Rutte. Namelijk dat je een probleem signaleert en zegt, het is een groot probleem. Er moet dringend iets aan gedaan worden. Maar sorry mensen, dat gaan wij niet doen. Dat gaat de provincie doen. Dat gaan de gemeentes doen. Dat gaan allerlei instituties doen, maar wij niet. Zodat we ook zo weinig mogelijk actieve herinnering hebben aan wat er tenslotte fout gaat. Ja, maar je kunt wel zeggen, die provincies en die gemeenten die zitten dichtbij die boeren. Die kunnen het beste beleid maken. Ik geloof er geen zak van. Dat is die kletspraat ook. Dat we met de WMO, dat het dus gedecentraliseerd moest worden. En omdat de gemeentes dichter bij de burger staan. Geloof je nou echt niet waar dat Utrechtse gemeentebestuur in dat Pentagon naast het station, dat dichter bij mij staat dan de Nederlandse overheid? Nee, absoluut niet. Maar goed, jij ziet ik heb veel meer te maken met de Nederlandse overheid dan met dat Pentagon. Maar goed, de wethouder kom je misschien nog wel eens tegen op de markt. Ik ben heel benieuwd of ze over 10 jaar nog veel groter gebouw gaan zetten. Daar ben ik wel benieuwd naar. Ja, maar je kunt er toch langs gaan? Kun je dan zeggen van, hé, luister, ik wil even. Ja, je kunt er langs zijn. Moet je wel een afspraak maken van tevoren. Ja, en een nummertje. En dan nog laten ze je 3 kwartier wachten. Ja, ja, is wel anders dan dat het. Het gaat alleen voor het ophalen van het rijbewijs. Ze zeggen, het ligt klaar, dat klote ding. Hè? Maar dan nog moet je om geheimzinnige reden 3 kwartier wachten. Maar is dat zo? Ja, er zijn al 17 wachtende voor u. Oh, ja. Ja, je mag het inderdaad niet laten opsturen, zo werkt het niet. Je moet het echt gaan ophalen daar. Nou ja, hoe dan ook, in ieder geval is mijn herinnering eraan dat ik langdurig moest wachten. Ja. Ja. Zoals je eigenlijk overal tegenwoordig langdurig moet wachten. Hmm. Ja. Ik weet niet of ik het verhaal over mijn tweede boosterprik al verteld heb. Nee, heb je een tweede boosterprik gehad? Ja, al 2 weken geleden. Dus ik krijg een deftige brief dat je komt in aanmerking voor. Nou, fijn. Dus ik denk, ik bel op. Je moet een afspraak maken. Bleek achteraf in feite totaal niet noodzakelijk te zijn, maar dat staat niet in de brief. Dus ik denk, ik bel even op om een afspraak te maken. Mag jij gokken hoe lang ik aan de telefoon heb gezeten voordat ik iemand te spreken kreeg? 2 dagen. Nou, dat is wel erg extreem. Nee, ik heb ruim 1,5 uur aan de telefoon gezeten. Dan leg je die telefoon toch even neer en ga je ondertussen een boek lezen of zo? Nee, ik heb hem neergelegd en ik was natuurlijk razend. En nadat ik weer enigszins gekalmeerd was, dacht ik, ik bel dan nog maar een keertje voor deze keer. Je hebt opgehangen. Ja. Dat is toch niet slim? Dan moet je weer helemaal opnieuw nemen. Nee, wacht nou af wat er verder gebeurde. Ja. Dus nadat ik weer een beetje afgekoeld was en koud water op mijn hoofd had laten lopen, heb ik opnieuw gebeld. Ik kreeg bij 1 seconde een volkomen normale, redelijk sprekende meneer aan de lijn. Ik had namelijk in die eerste seance, had ik een mevrouw aan de lijn gehad. En dan moet ik zeggen dat ik direct zei van, waar is dit achterlijke wachten voor nodig? En toen legden ze gewoon op. Dus je had dat beledigd? Ja. Ja, maar dan zeggen mensen, dan ben je het zelf schuld. Je moet ook vriendelijk zijn. Zelf schuld. Ja, je moet het tegen iemand kunnen zeggen, kan Rutte wel proberen te bellen, dat zijn klote schuld is. Maar dat heeft weinig zin, zoals je weet. Ja. Hè? Je hebt enorm veel mensen die naar het Witte Huis bellen, maar dat heeft geen enkele zin. En die man heb je niet beledigd? Nee, die kwam onmiddellijk aan de lijn. En dat je hoort in iemands stem of die normaal reageert. En hij stelde de passende vragen en het klaar, het was geregeld. Ja. Dus het was ook niet erg duidelijk waar het was. Het bleek op het Stationsplein te zijn. En mijn indruk was dat je daar gewoon naar binnen kon lopen en geen prik. Is dat in de jaarbeurs? Ik denk dat je moest bewijzen wie je bent. Dat zijn de bekende dingetjes natuurlijk. Je moet je kunnen identificeren. En misschien die brief laten zien, maar ik had helemaal niet hoeven te bellen volgens mij. Was het druk? Was daar vrij druk, ja. Okay. Nou was het een hele kleine locatie.
Wat was niet groter dan een zeg maar een flinke woonkamer. Hmm. En heb je er last van gehad, van de prik? Ik heb nooit van één, ik heb nu 4 prikken gehad. Ik heb er nooit enige last van gehad, nimmer. Maar wel goed dat je hem bent gaan halen. Dan ben je in ieder geval voor de nieuwe golf ben je goed. Ja, het was wel handig ook in verband met de reis naar Canada. En Amerika, hè, daarna. En de Verenigde Staten. Ja. Kan je ook daar dat is. Want nu heb ik gemopperd over Nederland. Maar en waarom gaan we daar naartoe? Je kunt zeggen, waarom gaan ze niet gewoon naar Luxemburg? Wat is dit voor flauwekul? Omdat juist in dat gebied enorm veel dino-resten zijn gevonden. En dat hangt weer samen met het soort van gebied wat het was 100 miljoen jaar geleden. Heel anders vanzelfsprekend dan nu. Maar goed, wij moeten dus met een vrij grote ploeg naar Canada en de Verenigde Staten. Voor iedereen was dat natuurlijk een praktisch minimaal probleem. Behalve voor mij vanzelfsprekend. Want bij mij klopte er zoals altijd helemaal niets van. Waarvan niet? Laat ik beginnen met het wonderlijke verhaal dat je moest een... Oh nee, dat was geloof ik de Amerikaanse ESTA. Die is in eerste instantie geweigerd. Je zult zeggen waarom. Onbekend. Ze hebben het nog een keer moeten proberen. En toen is het tenslotte toch toegestaan. In deze hele procedure, ik zal zo vertellen wat er noodzakelijk werd geacht door de Canadezen en de Amerikanen. Was het zo dat ik meerdere malen gevraagd ben naar de voornamen van mijn ouders. Mijn moeders voornamen waren Huberta Gerarda. Mijn moeder is al ruim 10 jaar dood. En de voornaam van mijn vader was Gerard. En mijn vader is al 30 jaar dood. Kan iemand mij uitleggen in deze wereld waarom Canadese autoriteiten de voornaam willen weten van de vader van een bejaarde bezoeker die al 30 jaar dood is? Waar is dat goed voor? Wat is daarvan de betekenis? Terrorisme, denk ik. Hoezo terrorisme? Mijn vader heeft nog nooit een geweer vastgehouden. Ik bedoel, wat zou mijn vader terroristische intenties hebben gehad? Mijn vader was een lethargische, rustige man. Dan kijken ze naar de namen. Lang niet zo opgewonden als ik ben. Maar dan zitten misschien, als er rare namen staan, dan zeggen ze, dit moeten we eens even checken. Ja, ja, als die Taghi had geheten of sowieso of iets in die geest. Ja, zo, een van die namen Taghi. Sorry hoor, maar mijn vader is 30 jaar dood. He, dat is toch te gek voor woorden allemaal. We zijn toch ook in die COVID-situatie stap voor stap naar een situatie geraakt waarbij overheden misbruik maken van hun bevoegdheden. En controleren ze het ook? Want dat is natuurlijk de tweede vraag. Dat was een interessante vraag. Wordt dit ooit gecontroleerd? De autoriteiten en mensen die daar enig verstand van hebben beweren het wordt nooit gecontroleerd. Maar je kunt het risico niet lopen dat je in Calgary aankomt en dat iemand zegt van wat is de naam van de voornaam van je opa? Heb ik ook vast allemaal opgezocht dat je ook van mijn opa's en oma's de voornamen en dan van hun ouders hebben we ook weer de voornamen allemaal op voor het geval. Je weet het maar nooit met Canada. Wel nu wil het geval. Ik ben dus 4 maal gevaccineerd. Ik heb op mijn telefoon ook die QR-code staan. Quick response codes. Je zou zeggen, ook de internationale, hè, want je hebt Nederlands en internationale. Je zou zeggen, dat moet toch voldoende zijn voor de Canada en de Verenigde Staten. Nee, zo is het niet. Je dient op papieren prints te hebben van al die QR-codes. Dat is de enige manier waarop je binnen kunt komen. Maar die papieren prints kun je alleen maken met behulp van je DigiD. En wat dat nu precies is, weet ik niet. Maar waarschijnlijk is er een instantie die de kinderen van mensen die Huberta, die hun moeders hadden, die Huberta Gerarda heette en vaders die Gerard heette, die zeggen ze, die DigiD's, dat vertrouwen we voor een cent. Want ik heb niet zo heel lang geleden een DigiD aangemaakt en daarmee heb ik in de tijd die QR-codes op mijn telefoon gezet. Maar je raadt al welke kant dit op gaat. Deze keer werkt het niet. Waarom niet? Geen mens die het weet. Ik heb nu, zolang de DigiD bestaat, heb ik ruzie gehad met de DigiD. Een onmogelijke instelling. Ik stop daar ook helemaal mee. Maar je begrijpt dat ik toch op een goed moment, we hebben uren gewerkt aan al deze procedures. Dat ik ook dacht van, je bent ook gek dat je naar het buitenland gaat. 0,0. Want ik heb ook nog, vergeet ik nog even, een ontzettend leuk vaccinatiepaspoort, weet je wel. Ook voor mijn stempels, dat gele boekje, badge-nummers, alles staat erin, handtekeningen van de medische autoriteiten. Denk je dat dat enige betekenis heeft, dat boekje? 0, kan ik je verzekeren.
Het enige land waar het enige betekenis heeft is dus ons buurland Duitsland. Hmm. Ja. Heb je dit allemaal zelf zitten doen? Nee, je begrijpt dat ik dat... Als ik het zelf had moeten doen, dan kan ik je garanderen dat ik binnen 1,5 uur de telefoon had opgenomen en gezegd, jongens, gaan jullie die dino's maar fijn bestuderen in Canada en de Verenigde Staten, maar voor ons blijf gewoon thuis. Je kijkt gewoon naar plaatjes van dino's thuis. Maar dit is uiteindelijk wel gelukt, dat is wel fijn. Het is wel een opluchting. Ja, dat moet ik zeggen. Dat is die jonge lui, want dat is heel interessant. In de tv-wereld is afgezien van een enkeling, afgezien van Philip Frederiks, is iedereen ongeveer de helft van mijn leeftijd. Het zijn eigenlijk altijd mijn kinderen of zelfs met een beetje goede wil mijn kleinkinderen. Het is ongelooflijk. En jonge mensen reageren toch heel anders dan bejaarden. Ik denk, fuck op, sorry, dat moet ik niet zeggen. Sodemiet erop. En met deze godvergeten flauwe kul. Telefoons die niet op worden genomen, onzinnige eisen die er gesteld worden. Het is toch te gek voor woorden dat we ons deze hele idiote wereld aan laten praten. Maar goed, dus ik zou op... Zij hebben dat voor mij gedaan. Hoe reageren die jonge mensen daar dan op? Jij bent dus ze zeggen, ja, goh, pech, het gaat niet goed. We gaan nog een keer proberen. Nee, je zult zien, morgen lukt het. En ja, verdomd op de valreep. Ik werd gisteren, ik moest een lezing houden in Rotterdam en... Vlak voor de lezing werd ik gebeld dat het dan eindelijk in orde was gekomen. Ja, wel fijn dat je dus een soort van administratiekantoor hebt die dat allemaal voor jou doet. Ja, dat was niet gebeurd. Het is heel simpel. Ja. Dat had ik allemaal ook tegen ze gezegd. Er zijn voorwaarden verbonden aan mijn medewerking. En die voorwaarden zijn heel simpel. A, dat ik eerste klas vlieg. Vliegen in economy class, dat doe ik ook niet meer. Nee, dat hebben we gehoord. Naar Italië was de laatste keer. Ja, dat is een vorm van dwang tot invaliditeit. Ja, het zou me niet verbazen als de vliegtuigmaatschappijen binnenkort vragen dat je onderbenen afgeschroefd kunnen worden. Dat die dus tijdelijk in het vrachtruim vervoerd worden, eventueel gekoeld en dan bij aankomst weer aangeschroefd worden als het vliegtuig op de grond staat of als jij uit het vliegtuig bent gekomen. Nu ga je in zo'n bedje liggen met zo'n dekentje. Nou, ik ga helemaal niet in een bedje liggen, kan ik je zo verzekeren. Nou, maar die stoelen zijn halve bedjes, ik hè? Ik ben absoluut niet van plan om slapend naar beneden te storten. Dus ik wil er echt bij zijn. Dus jij gaat de hele nacht ga je wakker blijven? Ik kan helemaal niet slapen in die dingen. Nooit, heb ik nooit gekund ook. Ja, maar je krijgt wel een dekentje, hè? Kan ook niet. Kun jij slapen als je bij iemand in de auto zit? Ja, vind ik heerlijk. Ik doe geen oog dicht. Dat is heerlijk, dat zoemende geluid. Dat vind ik echt heel fijn. Ja, de baby's hebben daar ook last van, zoals je weet. Ja. En bejaarden normaal ook. Maar jij dus niet. Nee, ik helemaal niet. Ik blijf alert. Je weet maar nooit wat er gaat gebeuren. Oké. Okay. Maar jij gaat dus vliegen. En ben je wel overtuigd dat je door Schiphol heen komt? Door de beveiliging? Ja, ook dat is... Daar ben ik volledig afhankelijk van die ploeg van assistenten, zal ik nou maar even zeggen. Al die sympathieke jongelui die er alle hoop hebben dat het goed gaat. Want ze hebben een strategie ontwikkeld, als ik het allemaal goed begrijp. Dat we daar al gefilmd worden op Schiphol. Van waar gaat u naartoe? Wat leuk, de dino's en zo. Kunt u een dino-geluidje nadoen? Nou, iets in die geest in ieder geval. Dan hopen we dat we wat vlotter er doorheen komen. Dat is allemaal voorbereid, dit? Ja, dit is allemaal voorbereid. Ja. Bij zo'n productie wordt alles tot in het kleinste detail voorbereid. Dus op Schiphol moet je al dingen inspreken? Ja, zeker. Ja. Dan doe ik al leuk een gesprek met Gijs. Ja, ja. Ik ga natuurlijk met Gijs. Hoeveel mensen gaan er mee in totaal? Nou, dat is frappant veel, moet ik zeggen. Natuurlijk wij tweeën, dat spreekt de presentatoren, waarvan iedereen altijd denkt dat zijn de belangrijkste personen van een tv-productie. Dat is helemaal niet waar. Want natuurlijk eigenlijk zijn de makers de belangrijkste personen. Wij met z'n tweeën, ja, kunnen een leuk gesprekje voeren, maar je hebt die hele ploeg nodig. Dus dat is natuurlijk een cameraman, dat is een geluidsman, dat is een regisseur. Dat is een productieleider, een uitvoerend producent en een eindredactrice, als ik het goed heb. Dus het zijn wel, en dan nog een stagiair waarschijnlijk? Ja, die zijn, het woord stagiair staat niet in de opsomming van de lijst van medewerkers. Oké, en dan gaan jullie daar dan met een bus rijden, want dat is een heel team. Kun je niet met een auto? Een busje, ik heb geen idee, of twee auto's. Okay. Ik moet je mij niet van, dat is het fijne. Je hoeft zelf niks te organiseren. Je weet hoe ik daarover denk. Je weet dat intellectuelen, die willen altijd ongeorganiseerd met vakantie. Helemaal op eigen initiatief. En dat je alles zelf kunt regelen. En dat je ook zelf in de gevangenis komt te zitten daar. Dat is allemaal
Dat hoort tot het avontuur van de intellectuele vakantie. Daar heb ik dus helemaal niets mee. Ik heb alleen nog maar iets. Sowieso ben ik tegen vakantie. Behalve naar Texel, maar goed, dat is home from home. Dit is een werkreis dit, hè? Voor ja, dit is puur werk. Ja. Anders dacht je dat ik voor mijn lol naar Calgary zou gaan. Nou, voor een meter, dat kan ik jou zo vertellen. Het schijnt een hele aardige stad te zijn trouwens. Stond in de top 10 van aangenaamste steden. Ja. Nummer 1 was Wenen trouwens. Ja, maar jij kunt dus heerlijk mee en zij regelen alles voor ze. Je brengt je overal naartoe. De hotels zijn geregeld. De essentie van medewerking aan tv-programma's in een functie als de mijne, waarbij je dus alleen ingehuurd wordt om te praten. Eigenlijk net als deze situatie. Als jij niet met dat autootje voor zou komen, met die twee idioot zware microfoons en dat kastje, ja, dan zou ik gewoon nu boven zitten en ik weet niet precies wat ik uit zou spoken, een boek over dino's lezen. Want dat, kijk, de weinige dingen die ik kan zijn een boek lezen en vertellen wat erin staat en praten. En kritische vragen stellen, daar ben ik ook hartstikke goed in. Waarom is dat zo? Is dat altijd zo geweest? Hoezo is dat dan altijd zo geweest? Nou ja, dit soort dingen. Ja. Zo werkt het en dat geldt. Ik heb bij televisie maken nooit anders meegemaakt. Ik stel voor dat je dat allemaal zelf zou moeten doen. Kijk, de weinige dingen die ik kan zijn een boek lezen en vertellen wat erin staat en praten. Wie was een Jood? Iedereen was een Jood die drie Joodse grootouders had. Geniet ook op vakantie van de warme stem van Maarten van Rossum. Maar had je maar twee Joodse grootouders, dan was het weer afhankelijk van andere factoren. Bijvoorbeeld of je inderdaad daadwerkelijk de Joodse godsdienst beleed, of dat je getrouwd was met een Joodse echtgenote. Dus dan waren er voorwaarden aan verbonden. Download het luisterboek over Hitler via de link in de beschrijving.